Hier in de Blokhuis Poitte in Ljouwert wordt al een paar jaar hard werken aan het maken van het programma van de culturele haardstad. Deze week scoot de nieuwe artistiek directeur voor het eerst van langere tijd on. Om hier te kunnen te komen met het team, maar ook om alvast na te denken over het programma. Bertel springt op een riedende trein, maar dat vindt hij net slim. Natuurlijk is het spoorboekje nog niet helemaal uitgeschreven, dus we gaan een aantal dingen doen. We gaan kijken wie er op die trein zit natuurlijk, daar ben ik nu mee bezig. Wat is het team, waarmee gaan we werken? Maar wat ik alvast heel leuk vind, is dat hij in de goede richting gaat. Dat er veel kolen in de bak zitten. En dat hij straks met een rotvaart in een feestjaar aankomt. Dus dat is leuk om op zo'n rijdende trein te kunnen springen. Maar wat brengen jou nog mooi dat er nog niet in zit? Nou, ik denk internationale ervaring. En als het goed is ook een frisse kijk op Friesland en op wat die Friese identiteit is. Daar komt natuurlijk bij dat je als Vlaming een heel andere blik hebt op andere kleine talen en minderheidstalen. Je voelt je daar verwant mee. En ik voel me als Vlaming ook altijd heel erg welkom hier. En ik heb al lachend gezegd, ik hoop straks dat Friesland mij adopteert en dat ik toch heel snel een soort adoptiefries word. Maar nou kom je als boetsteen erin, dus inderdaad. Maar binnen nou bepaalde aspecten van Friesland die je nou wel opvallen binnen, die je heel graag in Europa onder ogen brengen wil? Ja, er zijn een aantal dingen in wat er hier creatief gebeurt, die we heel erg sterk, die mij in elk geval heel sterk aanspreken. Maar er zijn ook een aantal dingen die in de Friese volksziel zitten, in de traditie. Ik heb al eens gezegd dat eigenlijk alles wat logistiek is, en om het met een modieus woord te zeggen, hospitality, de hele organisatie van zeg maar toerisme, dat eigenlijk in de volksziel van Friesland zit. Als je gaat kijken naar hoe bijvoorbeeld een Elfstedentocht georganiseerd wordt en hoe dat vanuit de Iver Meanskip naar boven komt, nou dat is iets waar je in de hele wereld mee kan uitpakken. Maar binnen dit heel specifieke culturele evenementen, culturele dingen die je opvallen binnen, dat je zegt van nou dat is zo mooi, dat wil ik eruit pakken? Nou, er staan er al heel veel in het bidboek. En het bidboek dat onderschrijf ik daarom ook helemaal, want dat is wat mij ook aantrok om deze baan en deze uitdaging aan te gaan. Er zit hier heel veel creatieve kwaliteit en er zit hier heel veel creatieve dynamiek. Je zou kunnen zeggen dat in grootstedelijke gebieden mensen een beetje aanspoelen, maar het mooie van regio's als Friesland is dat mensen die hier wonen, dat die hier heel bewust creatief bezig zijn en dat die daar ook heel erg trots op zijn. En dat gaan we met z'n allen uitdragen. Hoe ben je eigenlijk bij jou te horen gegaan? Nou ja, dat gaat een beetje denk ik op basis van je internationale reputatie. Op een bepaald moment wist ik van het bod en ik was eigenlijk stiekem een beetje jaloers op Friesland, want ik zag dat dat zo mooi ging, zo organisch gegroeid is. Hoe dat bidboek daar tot stand gekomen is hier en hoe daar een enorme dynamiek door ontstaan is. Dat ging echt als een lopend vuurtje door het culturele wereldje. En toen dus op een bepaald moment die vraag kwam van wil je een kandidaat stellen voor die rol? Nou, dan heb ik geen minuut getwijfeld. En je had er ook wat ervaring mee, culturele haardstad. Ik heb wat ervaring met culturele hoofdstad. Ik was betrokken als artistiek directeur van het nieuwe concertgebouw in Brugge, wat gebouwd was voor de opening van Brugge 2002 culturele hoofdstad. Dus dat was een hele goede ervaring voor mij, denk ik. En ik hoop dat ik die ook mee naar hier kan brengen. Maar sinds die tijd heb ik natuurlijk internationaal heel wat watertjes doorzwommen. Heb ik al wel eens eerder in Nederland gewerkt, voor 7 jaar bij het Holland Festival. Nu werk ik voor 4 jaar bij het Sydney Festival in Australië. En het leuke daaraan is dat er telkens nieuwe ervaringen zijn en hopelijk nieuwe nuttige ervaringen die ik kan meebrengen naar dit project. Maar je had dus Brugge van dichtbij mooi maken, dat is het 2012 West. Verneem je daar nog altijd wat van, wat dat doet, zo'n culturele haardstad? Absoluut. En wat het mooie is dat wij ons dat hier nu nog niet kunnen voorstellen, maar dat ik kan garanderen dat dat ook gaat nazinderen. Dus we gaan een aantal speerpunten uitzetten en we gaan een aantal dingen doen waarvan we denken dat zijn de toppers. Maar het is heel leuk dat er daarnaast ook een heel aantal dingen zullen blijven nazinderen en hele positieve dingen daaruit komen. Je merkt nu nog in Brugge 2002 dat mensen dat toch als een nieuw eikpunt zien, waar het zelfvertrouwen over die stad en die regio enorm gegroeid is, maar waar ook in de creatieve sector en in het toerisme echt nieuwe dingen zijn ontstaan die nu nog heel erg leven. En denk je dat ik van een koord te krijgen in Ljouwert? Heel zeker, want met dit team en deze dynamiek, dit is echt het bidboek wat er geschreven is voor Ljouwert 2018, is echt van een kwaliteit dat het in heel Europa is opgevallen. Dus ik ben er rotsvast van overtuigd dat we dat straks met z'n allen gaan voelen. Nou had Brugge natuurlijk al een beetje een internationale uitstraling, er komen al een heel soort mensen van boeten. Ljouwert mist dat nog wat? Maar ik denk dat dat de kracht van cultuur is, dat je dat ook op een bepaalde manier kan ontwikkelen. Ik denk dat het toch de toekomst van Europa is de toekomst van de regio's.
Wat er in grootstedelijke gebieden gebeurt, het begint steeds vaker op elkaar te lijken. En de verschillen tussen Rotterdam en New York en Rio de Janeiro en Sydney, die worden heel klein. Dus die eigen Europese identiteit, die leeft toch veel meer in de niet-grootstedelijke regio's. En dat is met name de kracht van dit project.